Midden in het groene hart ligt Woerden. Een oase van rust, zo lijkt het. Maar dat is lang niet altijd zo geweest. De stad en de omgeving waren in de afgelopen eeuwen meer dan eens het toneel van heftige strijd. De ligging is op de grens van Utrecht en Holland vaak van strategisch belang. Macht en militair vertoon leiden vaak tot rampen voor de bevolking. Woerden is daarop geen uitzondering. In 1813 doet Jan Meulman, vrederechter van beroep, verslag van de gruwelijkheden die de Woerdenaren treffen. Franse troepen trekken moordend en plunderend door de stad. 26 mensen laten het leven. Het is november 1813. Napoleon is op een terugtocht naar zijn verloren slag om Rusland en wordt achtervolgd door de Pruisen. Maar de Hollanders zien de bezetting door de Fransen of de Pruisen niet zitten en sturen vast hun eigen troepen in de richting van de Hollandse steden. Zo ook Woerden. Ze sturen daar de Franse troepen weg en oranje is alles wat je ziet. Hoera, we zijn weer vrij. Helaas is de vreugde van korte duur, want de Fransen komen terug met een groot leger. Ze sturen de oranje troepen weg en bezetten de stad. En met de Woerdenaren hebben ze nog een appeltje te schillen. De Franse soldaten zijn zwaar gefrustreerd en leven zich uit. Ze gaan moordend en plunderend rond. Niets en niemand blijft gespaard. En als een soort oorlogsverslaggever doet Jan Meulman verslag van zijn gruwelijkheden die hij ziet. En hij tekent dat later op in het boek Woerden in de slagmaand 1813. De snowdaard brandt nu op haar los. De kogel, die slechts door de rok van de man vloog, doorboorde de buik van de hoogzwangere vrouw en drong in een latafel door. Ze doet enige schreden achterwaarts en valt op een stoel neder, terwijl de overigen op de 66-jarige vader en de 71-jarige moeder wreedaardig aanvallen en onder de voet slaan. Na 4 dagen is het geweld voorbij en de doden worden hier begraven op de begraafplaats bij de Peterskerk. Ooggetuigen en overlevenden worden later begraven op de begraafplaats aan de Hoge Wal. Langzaam krabbelt Woerden weer overeind, mede dankzij een landelijke inzamelactie en de financiële opbrengst van de verkoop van het boek van Jan Meulman.